TBN, Prime Alert, had er een vraaggesprek met DA91-voorzitter Angelique del Castillo. En aan haar vroegen wij over de grote drugsvangsten van de afgelopen periode, waaronder ook zeer spraakmakend drugs in een kist van de SLM. Del Castillo, de DA91-voorzitter, die reageerde er als volgt hierop. Hoe kijkt de DA91 naar de recente berichten rond grote drugsvangsten? Laatst nog ook nog in een kist van de SLM. Het is zeer zorgwekkend, heel heel zorgwekkend. En het is weer iets wat ik kan toevoegen aan de lijst van dat deze mensen geen helden zijn. Het is drugsexport, cocaïne-export vanuit Suriname, dat er grote cocaïne-lijnen lopen door ons land, is niet begonnen bij deze regering. Ook bij de vorige regering, de regering daarvoor waarschijnlijk ook. Bij de vorige regering begon het al ernstige reformen aan te nemen. En we zien het ook in rapporten van internationale onderzoeksagencies, waarbij werd aangewezen dat de personen die de hoofdmatador in dit soort zaken waren, gelieerd en gelinkt werden aan het toenmalig presidentieel kabinet. En ook in deze regering ontkomen we niet aan die indruk. Omdat 8000 kilo cocaïne uit Suriname in Spanje, dat breng je niet in een handtas. Daarvoor is zwaar materieel nodig. Daar is een grote organisatie achter. En wie is hier aangehouden? Niets. Dan vinden we in die keri cocaïne. Dan bij SLM in de kist. Waar niemand bij naar binnen kan. Een zeer beperkte groep mensen kan daar naar binnen. En dan maakt de SLM-directeur zich er vanaf door te zeggen, hij distancieert zich. Hij kan zich niet distancieren. Hij moet zijn hele organisatie onder de loep nemen. Want het zijn zijn mensen die daar naar binnen kunnen gaan. Toch? Wanneer het vliegtuig daar staat, is het niet van luchthavenbeheer. Het is nog steeds van SLM. Het zijn nog steeds zijn mensen die toegang hebben daartoe. En met luchthavenbeheer mensen daar binnen kunnen gaan. Het risico wanneer die kist was neergestort. Want dat stond ons te wachten. Ja. Wanneer het was opgestegen. Toch? Zou hij zich dan ook distancieren en zeggen hij heeft er niets mee te maken. Bovendien heeft hij ook de leiding over operations op dit moment. Hij heeft een dubbele functie. Dus hij kan zich op geen enkele manier. Maar wat zien we? De onverantwoordelijkheid ten top. In plaats van dat hij zegt we gaan nu een gedegen onderzoek doen. Alle processen, procedures en personen. En we gaan ook nagaan op basis van welke profielen we mensen selecteren. Om in deze functies te participeren, deze verantwoordelijkheden te hebben. Ook bij NV Luchthavenbeheer natuurlijk. Maar dan wordt gewoon schouder opgehaald van, nou ja, wat kunnen wij eraan doen? Terwijl de schuldigen zijn daar. Het is ontzettend wat nu gebeurt. En dat de regering, dan hoor ik de vicepresident zeggen, hij is bezorgd. De vicepresident is de laatste die aan mij moet zeggen dat hij bezorgd is. De vicepresident heeft zelf een opsporingsbevel op zijn naam voor dit soort handel. Dus hij weet precies wat daar gebeurt. Bovendien, onder zijn toeziend oog, zijn mensen als meneer Bordeaux niet vindbaar. Toch? Die ook te maken hebben met dit soort zaken. Een heleboel mensen vluchten uit het land. Gaat u maar na. Meneer Hoefdraad is gevlucht. Meneer Bouters is gevlucht. Meneer Dijksteel. Meneer Bordeaux. Zijn niet alle mensen die te maken hebben gehad of gelinkt worden aan dit soort business. Zijn niet meer te vinden in dit land onder deze regering. En dat is een zeer kwalijk. Dan kan niemand, de vicepresident, nog de president, kan mij zeggen ze zijn bezorgd. Ik heb geen boodschap aan hun bezorgdheid. Ze moesten vanaf hun aantreden de procedures hebben aangescherpt. We hebben ze toen gezegd om DEA uit te nodigen, om hier een kantoor te vestigen. Ze hebben het nooit en te nimmer gedaan. De president is, wat de president doet, is lipservice, zoals ze dat noemen, lippendienst. Wanneer we erover praten, dan komt hij uit en dan zegt hij, ja, we hebben ook met de Amerikaanse regering gesproken over DEA. Maar hij praat er nooit serieus over. Want hij wil ze niet hier hebben. En waarom niet? Het komt op hetzelfde neer als bij die parastatale bedrijven zoals EBS. Ze weten precies wie ermee bezig is. En ze laten die mensen met rust. Ze laten die mensen met rust. Want vandaar komen gelden waar zij hun campagnes mee voeren. Want het is niet anders te verklaren. En als het anders is, laten ze ons aantonen. Laten ze die mensen gaan oppakken. Toch? Want net wat ik zeg, die 8000 kilo, dat in dat vliegtuig, dat in Nikeri, zijn geen dingen in handtasjes vervoerd door de kleine man. Maar wanneer ze gaan arresteren, dan zien we zien drie gezichten van mensen die... Wie zijn die mensen? Toch? Wie zijn die mensen? Misschien hebben ze een beetje geld, maar zoveel geld hebben ze niet.
Dus de grote big boys die hierachter zitten, de biggie dagus zoals we dat in Suriname noemen, die worden niet opgehaald. En je moet niet vergeten dat deze regering aan het begin, toen ze een of ander terrein waren gaan bezichtigen, met wie waren ze samen? Is niet met meneer Piet Wortel, waren ze op foto's, waren ze daar zo gaan kijken. Dus de banden zijn daar. En de regering weet bliksemsgoed wat gebeuren moet, maar ze doen het niet. En dan gaan ze heel, heel subtiel zeggen dat ze het aan het OM overlaten. Dan moet je het OM uitrusten met alles wat ze nodig hebben om dit goed te kunnen doen. De politie uitrusten met alle materieel dat nodig is om dit goed te doen. Want ook dat wordt selectief nagelaten. En internationaal, hoe kijkt men naar dergelijke ontwikkelingen? Het is zorgwekkend. Internationaal staat Suriname steeds meer te boek. Het is niet bij deze begonnen, maar het wordt nu structureel dat Suriname bekend staat als een drugsdoorvoerland, toch? Een cocaïnehaven eigenlijk. En dat onze economie, en vandaar dat we zoveel problemen hebben, en ook weer voor het bedrijfsleven, maar ook voor de gewone burger die zaken doet met het buitenland, om in het buitenland rekeningen te openen, weet je, om geld over te maken naar het buitenland. Omdat men, kijk, denk dat die hele economie een witwas-economie geworden is. Dus elke cent die je wil overmaken, moet je met 1000 papieren lopen om aan te tonen dat je het op een eerlijke wijze en van wie het hebt gehad. In het buitenland kan je bijna geen rekening meer openen. En je weet wat, hoe belemmerend dat is voor ondernemers en burgers die zaken moeten doen. Dus de consequenties, die zijn daar. Weet je, respectabele ondernemers, internationale ondernemers, die zullen heel moeilijk hun weg naar hier vinden, omdat ze dit soort problemen niet willen ondervinden in hun banking, et cetera. En ze zich ook afvragen, met wie ga ik een contract tekenen? Wie zijn mijn partners daar in het land? Zijn het mensen die ik straks op een Interpol race met Red Dot zie, nou, als er een nieuwe regering komt? Toch? En wat gaat dat over mij zeggen? Dus het is een heel, heel lastige situatie voor ons als land. Want ook wij burgers, als je gaat reizen, ga je het ook weer ondervinden, toch? Dat men je koffers dubbel gaat onderzoeken. Iedereen gescreend en gescand. Honden die aan je snuffelen. Want je komt uit een cocaïneland. En we verdienen echt wel beter dan dat. We moeten hiermee stoppen. Er moet een regering komen die dit stopt. En dat kan alleen een regering zijn die niet gefinancierd wordt door mensen die in deze business zitten. Die een regering die zich niet verplicht voelt of verplicht heeft door geld van dit soort mensen aan te nemen. Om te doen alsof ze niet weten wie het zijn. En elke keer de kruimeldief te pakken en de grote boys vrij te laten lopen. Ik lees vandaag dat er hier een of andere crimineel uit Europa rondloopt. Toch? Die niet opgepakt wordt omdat hij blijkbaar goed is op de vicepresident. Ik bedoel, wat is dat? In wat voor land leven we? Toch, dit soort dingen kunnen gewoon niet in ons land. We moeten daarmee stoppen. En als je president wil worden en vicepresident wil zijn, mensen hoeven het niet leuk te vinden, maar dan kan je geen criminele achtergrond, geen crimineel verleden hebben en geen criminele vrienden. Want als dat zo is, dan moeten wij als volk absoluut niet voor je kiezen. Ja, en u hebt daarnet gesproken, mevrouw de Castillo, over Red Notice. Ja, en dan weten we dat ook intussen Interpol helpt zoeken naar de voortvluchtige verdachten Boutersen en Dijksteel. Ja, hoe kijkt u, uw reactie hierop? Ja, het is het logisch gevolg eigenlijk van het feit dat deze, ik noemde het al, dat deze mensen de kans hebben gehad, ruim de kans hebben gehad om het land te ontvluchten. En ik zeg ruim de kans, omdat ik toen reeds een interview met u had en u zei dat ik me niet kan voorstellen dat de autoriteiten niet de nodige stappen hebben ondernomen om dit te voorkomen, omdat het gewoon verwachtbaar was. En nu zijn ze dus gevlucht, maar justitie heeft gelukkig een lange arm. We zijn lid van Interpol, dus de politie heeft dus, zoals dat bij de processen gaat, hun opsporingsbevel doorgestuurd en Interpol heeft het nu geplaatst. Ook natuurlijk een slechte ontwikkeling voor het land zelf. Omdat ja, wanneer je op die Interpol-lijst gaat en je ziet daar Suriname staat, hoe dan ook, het is Suriname staat daar. Toch? Het mag zijn dat ik en jij vinden dat deze persoon rechtmatig de straf moet gaan uitzitten. Maar nochtans staat er dat Suriname daar weer een grote crimineel heeft die op de vlucht geslagen is. Dus het is voor ons als land geen positieve ontwikkeling. Maar het is wel duidelijk dat deze mensen de straf niet gaan ontlopen. Je kan niet je leven lang onvindbaar blijven. Ze zullen continu over hun schouders moeten kijken.
Want alle politieautoriteiten, ongeacht hoeveel geld ze hebben, in alle landen die lid zijn van Interpol, kunnen ze anytime arresteren als ze ze zien. Dus het is eigenlijk een signaleringsoproep, want Interpol zelf arresteert niet, maar de politieorganisaties die zijn aangesloten. Dus het is verwachtbaar dat ze op een bepaald moment gesignaleerd zullen worden en dat ze dan moeten worden uitgeleverd aan Suriname. Het valt alleen dan te hopen dat er een regering aan zit die met krachtige hand zegt dat wet en recht voor iedereen geldt en niet voortgaat met dat wat we tot nu toe hebben gezien, dat er allerlei handelingen worden gepleegd, voorrechten worden verleend om te bepalen wanneer je zin hebt om je aan te melden, et cetera. Dingen die nergens in de wet vermeld staan, die ruimte bieden om te vluchten. We moeten alleen maar dus hopen dat er dan een regering is die wanneer de mensen gesignaleerd zijn en uitgeleverd worden, dat de regering daadwerkelijk ook vraagt om die uitlevering en dat ze terstond hun straf gaan uitzitten.